dan gaan we over naar een ander pareltje en dan zien we daar even stil voor. Sint-Jozef uit Buchten. Vereniging om kippenvel van te krijgen. We zagen net de bordjesdrager Daan Brankat voorop. We zien het keizerspaar met Ivo Paulussen en Mirna Portengels en koningspaar David Gele en Marieke Gele. En dit is een van de verenigingen inderdaad, waar altijd kippenvel van krijgt als die voorbij komen. Goeie naam, Marieke, vind ik persoonlijk. Prachtige naam inderdaad. Ja, wij waren dochter. Kijk, Ivo werd ook al, ik weet niet wie vaak gaat. Die is opa. Ivo. Zee opa. Opa, ik zei opa, ja. Heel serieus is dat. Ja. Schutterij is dat daar. Ja, dat zijn ook goed. Van een klein dorp.
Aan B, oh, later. Ik ben Daan, ik ga de Schutterij sectie Buchten en ik ga spelen voor u triple.